In een flat bij Berbergen is dinsdagmiddag brand uitgebroken. De 39-jarige bewoner zou de brand zelf hebben aangestoken. De brandweer had het vuur snel onder controle. Er is niemand gewond geraakt, wel is er flink wat schade. De man is inmiddels gearresteerd. Mirren Behandelcentra zal het personeel met ongeveer 15 banen inkrimpen. Dit door een begrotingstekort van 3,4 miljoen euro. Op de vaartweg is een motorrijder door een auto aangereden. De auto wilde afslaan, maar zag de motor over het hoofd. Het slachtoffer heeft enkele kneuzingen opgelopen. Zeker 100 man vertrekken bij het Hilversumse gamebedrijf Speelgames. Dit is een gevolg van tegenvallende resultaten en onenigheid over de nieuwe ideeën van het bedrijf. Speelgames wil zich meer richten op mobiele spellen. Vele werknemers zijn hier niet blij mee. Het Basilius College, een kamerkoor voor beroepsmuzici, treedt zaterdagavond op in de Sint-Vituskerk. Ze zullen het programma Best of Basilius presenteren. Het college wordt begeleid door zanger en dirigent Bas Ramselaar.